Wij willen de kerk graag weer teruggeven aan de bevolking. De kerk hoort in het centrum hoort in de kerk. Jezus Christus is de boodschapper, maar wij mogen getuigen van hem door woord en muziek. En dat doen we vanavond in deze kerk met een prachtig muzikaal programma. Het doel van dit programma is om de kerk open te stellen voor Aruba. Deze kerk hoort bij de geschiedenis van Aruba, kerkje 1846. En hij is een tijd lang dicht geweest, maar we willen hem weer openzetten voor toeristen, Arubaanse mensen, voor gebed, maar ook voor muziek, om mensen het gevoel te geven, er is een ziel in Aruba en die ziel die brandt en klopt hier in het centrum van Oranjestad.